mooi voort. Maar ja, haten. Ik jem zo een mooi voort. Mag ik daar wat vraagjes over stellen? Ik kan dat straks ook even, want we starten altijd om zo'n uur. En het is nog zo'n uur. We gaan even de koffie drinken straks naar Café Voesterum in Westergeest. Je bent even een blokje erin geweest, doe je dat vaker? Dat doen we alle weken, elke tongen. Ja, een beetje oldtimer-brommer hobby en een beetje mijnkwanderen, een beetje gezellig even voortwerden. En een beetje van de natuur zien, dat is mooi. En hoeveel leden heb je hem ongeveer? Ja, lidse 50 mag maar eigenlijk niet, mijnkwander. En hoe is dat ontstaan, dat idee? Nou, dat is hier 18 alleen begonnen, in Twiesel. Maar Piet van der Meer en nog wat mensen en Per Fralje. Nou ja, we rijden nog steeds. En wat vond je van het daar? Ik vond het een mooi dagje, ja. Ja, ik ben altijd wel even mooi voort. Even met een man. Ja, daar ben je vooral je mee. Nee, daar ben ik niet vooral in mij. Je had lekker wat mannenclubje, maar vrouwen hebben we net mee. Maar woonbeeld daar even.